Goeien en welkom bij deze Boppenslag Extra. En die stiet hoe ken het ik oors deze week vol slime in het teken van de Slachtenmarathon. Want komende sneun is het weer zo 4. Dan is alweer de 4e editie van deze prachtige marathon terug het Frieske Laan. Nou, het komende jaar zorgen we waarom op de vorige 3 edities. Maar de wedstrijd, maar vooral muziek en kuierders en nog eens kuierders. De eerste wie in december van 2000. Met bussen vol waren de haast 9.000 deelnemers aan de Slachtenmarathon die het onveert naar het startpunt van de kuiertocht door 42 kilometer. Een sportieve prestatie die qua tarrieding wel wat lijkt op de Oversterentocht. We zijn vanmorgen om een kwartier of jou van bed gegaan. Eerst even douchen. En eten pakken, kleren aan en naar raad met de auto. Maar Piet Paulusma hier oors meer waar voor zijn. Let er aan me komen nou. Zijn plastic poen in de tas eventueel, dat die kan oude jaar zijn. Je ziet wat de trilling op de voet, man. Ja, wat vast. Ik moet weer een ziekie. Wij gaan voort. Ik wens je hem een hartstikke mooie dag daar. Yo! Liere gezichten bij de start van de Slachtenmarathon. Benammen bij de organisatie. Henk Kroes, wat is nou mooier? Een Oversterentocht of een Slachtenmarathon? Nou, er zit een groot verschil in. Hier ben ik heel ontspannen, want ik mag gewoon meerijden. En bij een Oversterentocht dan zit hem altijd te kniepen als naar een dier van hoe komt het al, hoe giet het. Maar als je zocht al die meesten kunnen vanzelf. Het is wat een beetje ontspannender als bij de Oversterentocht. We zien kooi zitten en dan hier losbarsten. Maar dit is schitterend. Een week geleden dacht ik nog, verdikken, nou kan ik zelf niet metlopen. Want mijn vrouw loopt wel met. En ik had dus graag met haar metlopen, want samen lopen is natuurlijk fantastisch. En die hoed, is dat nou jouw speciale Slachtenmarathon hoed of net? Ja, is per ongeluk een beetje wudden, dus nou hou ik hem ook op. Ja. Haast 9.000 deelnemers. De kaarten werden een Jelly vol slijn uitverkocht. Om particulieren, maar ook om bedrijven, zoals de Frieslandbank. Ja, wij zijn met circa tocht, Emmy weet het precies, met zullen 110 mensen wezen. 110? 110 had je het, ja. 8000 mensen rennen de slachten en elk had zijn eigen verhaal. Nou, u zei dus om rennen de Slachtenmarathon en die 14 juni die plotseling overleden. Heb ik dus met hem de kaart vregen en dan zal ik hem rennen. Zo. Voor hem. En hij wil oefenen? Ja, een paar dagen ga ik oefenen. Van de morgen om 4:15 en de eerste renners staan hier dan al klaar om uit 10 bussen tegelijk naar de start in Jeste-Bierum vervierd te worden. Want de stad is daar om 11:00. En onder haar ook Gerrit Kramer, een van de grote Frieske favorieten joert. En meer dan 150 mensen hebben haar inschreeuwen litten om aan deze Slachtenmarathon mee te doen. Even wat favorieten eruit pikken. Saher Youssef, de Irakees. Zo'n keer had hij de marathon van Rotterdam roen en 1 keer de marathon van New York. En dit is een orenkoonshaver. Kosta Poltavets, de Oekraïner. Hij rent voor AV54 van het Jereveen en had ik een soort marathonervaring. Michael Hornstra, bij de vrouwen moeten we haar dochs ook in de gaten horen. En misschien dat zij het dan verrassend keer in steert is. Het startskort van de commissaris van de koningin Ed Nijpels en dan gaan ze los. 42 kilometer en 192 meter lang. Er staat de wien in de reg en dat is op zichzelf heel noffelijk, maar dan moet je er wel voor oppassen dat je je net over de kop rennen, want dat gaat dan zo makkelijk. Dit is een eerste kopgroepje in de beginfase van de wedstrijd. Daar staan 15 kilometer en daar zitten dan alle favorieten nog bij. Onder oren Louis Dam uit Wormer, Gerrit Kramer uit Bolzet, Jeen Kempenaar. En Kempenaar met het tempo van Kramer heen gehouden. En verder zitten er nog bij Saher Youssef, Poltavets, Frans Bekhuis uit Nijmegen en André Raukema uit Amsterdam. Hier in de laatste positie in het giel. Bij de vrouwen rent op dat stuit Mirjam Bielsma uit Zuid-Laren op kop. En ze had dan al een aardige vastsprong op de nummer 2. En dat is Katinka Wiltenburg, de 40-jarige uit Bresson. En die kennen we misschien nog wel van de triathlons. Want in 1994, 96 en 97 werd zij in Almere Nederlands kampioen. Dan waarom naar de kopgroep. En dan zorgen we dat hij alleen nog op kop rent. En hij, dat is dan André Raukema uit Amsterdam.
Dat is een Fries om Utens. Hij komt oorspronkelijk van de Jouwer en had een Leeds-Gotjeslijn op Saher Youssef, Poltavec en Frans Bekhuis. En die Bekhuis, die laatste, die won in 1898 nog de eerste editie van de Berenloop op Skielge. Achter deze treien man op zo'n 40 meter daarin Gerrit Kramer, Louis Dam en Jeen Kempenaar. En Kramer hield van tevoren al leren onkundige. Het eerste gedeelte, waar hij zo'n 3 minuten en 40 seconden door 1 kilometer dwaan, had er dan in het tweede deel van de marathon nog wat oer. Dan wilde er dan weer versnellen. Maar het tempo, dat leidt al behoorlijk heeg. Raukema rint nog altijd op kop en hij bouwt zijn vastsprong ek uit. Zo liek het. Op 22 en hele kilometer had Raukema een vastsprong van 1 minuut op zijn achtervolgers Youssef, Poltavec en Bekhuis. En als de atleten die de bregen de Nije Kroemen over de Westergoalwaai heen passeren, dan toch blijken dat Gerrit Kramer ook bij deze groep zit. De situatie in de wedstrijd is dan als volgt. Raukema op kop, daarachter Youssef, Poltavec, Gerrit Kramer en Louis Dam. Daar weer achter zit Bekhuis, hij kan het hege tempo net volgen en Jeen Kempenaar is dan al uit de wedstrijd. Maar Kramer hield van tevoren al leren onkundige. Hij wil in het tweede gedeelte versnellen. En de dochterrek heel makkelijk rent er voort uit de groep Youssef, Poltavec en Dam. En dan gaat er op ziek naar Raukema. En die heeft er al vrij vlug in het vizier. We zitten hier bij Hidader Siel. En dan is het heel knap wat Kramer hier presteert. Dan heeft er het god heel dol alleenig dichtroem. Kramer en Raukema nou beide onder leiding. Maar Kramer gaat heel sterk terug. En de 34-jarige atleet die gaat er op en de oer zaten we dat nemen. En hij rent echt goed, Jer. Op het 34 kilometer punt noteert hij een tijd van 2:04:10. En als hij dan zo terug gaat, dan komt er uit op een eindtijd van zo om en de nabij de 2 uur en 30 minuten. En dat is knap voor iemand die doet zijn eerste hele marathonrint. Dan de eerste vrouw en dat is Katinka Wiltenburg. Zij had Mirjam Bielsma inhellen. 2 Irlien wie Wiltenburg eens al stopt bij de marathon. Maar nu Joert rint ze in de slachtenmarathon Varoen. En Maaike Hornstra rint ze om en nabij het 5e plak. Kramer gaat dan de laatste 2 kilometer in bij Jeste Wierm. Zijn vastsprong op Louis Dam en Youssef is aan 1 minuut zingen. En dan kan de oerwinning de bolseter haast net meer omgaan. En dan de finish van Gerrit Kramer in de stritten van Raart. Applaus voor de man die Joert zijn eerste marathon rint in een heerlijk knappe tijd. 2 uur, 30 minuten en 30 seconden. Gerrit Kramer wint de slachtenmarathon. De oerwinning loopt in Frieske Hon. Ja, het was perfect geregisseerd, als ik het zelf mag zeggen. Ja, wat doe je zelfs de regisseur? Ja, ik had het zelf precies in de kop van het eerste stuk in 1:17 en in een beetje 1:17:20 en het tweede stuk versnellen. En dat is nog een forse versnelling geworden. En dan de binnenkomst van de eerste vrouw. En dat is Katinka Wiltenburg. Zij rint een tijd van 3 uur, 3 minuten en 48 seconden. Beste Friesinne is Maaike Hornstra. Hornstra finisht in een tijd van 3:16:20. Ik ben heel blij mee. Ja, echt. Dat had ik net verwacht. En de tweede vrouw. Nou, hartstikke mooi. Ja. De meeste mensen binnen nog aardig fit dat ze de laatste stempel hellen in Raart. En als ze het al zwier hebben, dan wil de muziek echt nog wel wat helpen. In de EHBO-pas doet het van 4 uur al echt drok. Er binnen een soort mensen die de laatste kilometers maar bleren rond hebben. De verzorgers van het Rode Kruis die kennen dat als geen oor oplossen. Er binnen echt 10-tal kuiders die het wat duizelig binnen als ze aankomen. Er moet versterking komen om alle gevallen te behandelen. Het begint nu wat drukker te worden. We hebben wat problemen met onwelwordingen. En, we hebben dus versterking aangevraagd voor de bewaking van dat soort gevallen. En bladerprikken, nou, dat kunnen we wel aan. Maar ja, we krijgen haast dus denk ik de topdrukte wel denk ik hier op deze post. De meeste gevallen in de EHBO binnen vanzelfs bleren. En de binnenmensen die vreetje om moeilijkheden. Hoe kan het nou? Is naar je klompen of zo? Nee. Ik had geen idee. Ik denk gewoon, ik ga hem te grote bek gewoon. En dat is nou al straf. Maar het is zelf hartstikke mooi. Al die reacties die stonden erbij krijgt. Hè. Ik heb weer reserveklompjes mee. Nou, dat is eigenlijk al, hij had reserve. Nou, in het begin zei hij heel enthousiast. Ja. Later zei ik ga een foutje maken. Wat dan? Ik zei, ik hier reserve voeten mee aanmaken.
Nou, zulke dingen, dat is gewoon hartstikke gezellig. Van zo'n kuiertocht is wat training net verkeerd en het lijkt erop dat gewoon dat wat onderschatten hebben. Dus 1 keer nooit weg? Dat heeft toch heel goed, jongen. De sokken gaan om, hè. Dus ik ga naast lekker naar huis. Fut, je ziet soda. Ik doe zelf niet sokken, man, jongen. De EHBO-pas zal nog rond vannacht druk te hebben. En voor Peter nog eenmaal troelala, dat wordt je zongen. En dat is bedoeld voor deze man die je naast bestaat. De bedenker van deze hele slachtenmarathon, ja, ik maak jou even vreetje. Wat is je gevoel nou? Nou zien die mensen me vreselijk druk. Ik ben net kinders. Maar ik ben er helemaal stil van, hoor. Ja, ik weet eigenlijk nog niet wat ik ervan denken moet. Iedereen heeft meteen al. Dit is het beste van Friesland. Je hebt al die 1800 vrijwilligers, al die orkesten, al die mensen die er met, maar ook al die mensen die lopen hebben en die hardlopen hebben. Dat is toch fantastisch. Iedereen met elkaar. Dat is het beste van Friesland. En 2004 wie de volgende. 3, 2, 1, En daar gaan ze dan, in groepen van 450. De betwingers van die legendarische Slagtedik. Beweer je, wil ik de wegen van het allerheegste tij. Maar als het wetter opkomt, zet ik mijn ziel je dicht. Een vlot van balken bouwen, grauwelig vlot van fantasie. Beweer je, wil ik de wegen van het allerheegste tij. Tussen Tjom en Spannem terug, de kiem voorbij, Noordwesten in, een vrije rond te zien zonder plicht. Beweer je, wil ik de wegen van het allerheegste tij. Als wij een ziel zeggen waarvan we zeggen dat spreekt de zon, dan mochten wij zeggen, nou, daar wil ik dan wel een rondelo-maatje. Nou, ik vind het prachtig als het nou hier om die heen zegt, nou die rondte, dit is zo'n schitterend stukje Friesland. Maar herkennen ze net. Dus wat dat betreft hoeft net maar vakantie. Dit is schitterend. Ja. Dus kunt Tjom en Spannem terug, de kiem voorbij, Noordwesten in. Een vrije rondte ziekje zonder plicht. Beweer je, wil ik de wegen van het allerheegste tij. Maar als het wetter opkomt, zet ik mijn ziel hier dicht. Dit is helemaal overweldigend, meneer. Dit geeft je een stukje rust. Ik ben er zelf van eigenlijk. Het is super. Ik vind het prachtig. Echt weer. Ik vind het prachtig mooi spelen. En ik vind het... ja, ik kan gewoon zeggen dat het gewoon klasse is wat ze doen. Erg goed. Het was al rap duidelijk dat de favorieten elkaar vlug vonden. Hier binnen die fjouwer op kop. En justjes daarachter is het Benjamin Kok. Hij miste krijgt de slag. En hier na een 5 kilometer al een achterstand van zo'n 10 seconden. En dan in de wienop is dat moeilijk in te hellen. En dan na zo'n 10 kilometer, heel verrassend, scoort het Gerrit Kramer aan de been en scoort de hele kopgroep uit Noord. Hier op het 21 kilometerpunt had hij al 1 minuut en 28 seconden vastsprong op deze nummer 2, Saher Youssef. En 42 tellen daarna komt Herman Hofstee als tweede over het 21 kilometerpunt. En vlak daarachter Benjamin Kok, druk mijn opmars dwaande. Hij zou uiteindelijk op een derde plek komen, maar dan krijgt er kramp. Herman Hofstee passeert hem hier weer en op de achtergrond doet Benjamin Kok steen, even masseren. En ook dan gaat hij weer terug. Het gaat nog net soepeltjes, maar hij maakt verder, nou op het 4e plek. En het is dan al lang duidelijk dat Gerrit Kramer een glorieus winnaar worden zal van deze tweede slachtenmarathon. Zien eindtijd
2 uren, 29 minuten. Precies. Na een solo van zo'n 30 kilometer. Gekke werk. Ja, maar ik voelde me zo goed. Dus het wie ik net mijn tactiek. Ik zal de eerste wijze om te zeggen van dom. Dus net na 10 kilometer al versnellen. Domme tactiek. Zelfmoord, maar ik heb zelf van vertrouwen dat ik het toch maar verdient. En dan is het gewoon solo. Ja, als me van tevoren iets verteld van nou, er is 32 kilometer solo, dan ik zou het van, nou, dat ook lauwe net. Maar nou ja, mooi shuffle op het publiek, zo'n ambiance, wie het makkelijk op te brengen. En dan de vrouwen. En daar zou het eens een eenzijdige wedstrijd worden. 2 toppers die het elkaar dagelijks na het begin vinden. Mirjam Bielsma, Jettiets van Frenscher en Maaike Hornstra. En hier op het 21 kilometer punt, heel wijs de marathon dus, binnen ze nog mooi bij een oor. Tussen een groep kamalje. Tot zo'n lietse 10 kilometer van de finish bloot het zo. Maar dan vindt Mirjam Bielsma het wel goed. Zij zet de versnelling in. En zij rent en ik alleenig naar de finish. En wint uiteindelijk deze tweede slachtenmarathon. In 2000 twats. En nou een eerste plak. Krijgt net binnen de 3 uren. Ik krijg net er binnen. Ik wil er graag wel binnen, maar Wien de hut. Maar het komt al fantastisch. De klassering is vanzelf prachtig. Ja, het komt fantastisch, ja. Heel lang haast oproepen met Maaike Hornstra. Ja. Ik ben heel bewust rustig omgegaan. En ja, op een gegeven moment begin ik een gotsie. Ik dan moet ik vooral rennen. En ja, ik ben blij dat ik er ben. Twats met Maaike Hornstra in een tijd van 3 uren, 3 minuten en 54 seconden. Wat een tijd. Ja, god en wat een Wien. En wat een voldoende gevoel. Nou wel ja, maar mijn sterkste punt altijd mijn krassen. Dan heb ik het nooit zoiets. Op dat geis. Ik ben helemaal kapot. Maar ik ben wel heel tevreden. Frali! Je binnen er! De allerlaatste! Wat zei je? Je binnen de allerlaatste? Nee, we zijn maar z'n treien. Ja, je bent maar z'n treien de allerlaatste. Wie is nu de eerste? En toen kwam 2008. Jester Bjerm van der Moon, hier en betiert. Met bussen worden alle deelnemers naar de Zeediek gebracht. Stik voor stik hadden ze maar één doel. Rond 42 kilometer kuieren over de oude zeekering de Slachterdiek. Na 4 uur wachtje kan het weer. Ja, dat is een groot feest. Ja, die vind ik geweldig. En hoe komt het met de voeten? Ja, nou, dat hebben we de rest van de week tijd, omdat dat wel weer herstelt. We rennen gewoon terug. Er doen in totaal 13.000 deelnemers mee. Deze, ja, wat bent eigenlijk? Slachtiatoren zorgen ervoor dat de sfeer er voordadelijk goed in zit. 11 kilometer van de marathon is oors. Dat weet ik uw verslagjouwer Simone Skeffer. Zij doen de tocht en horen voor u een dijboek bij. De 38 kilometer ben ik krek passeerd. Litsbezezen, 4 kilometer hek roen dus. Het gaat soepel om nota. De muziek onder start wie ik fantastisch trouwens. Ik heb de trend niet negen, want dan krijg je pas echt dat slachtergevoel. Dat de emoties wat op beginnen te rennen. En elke keer dat je wat muziek voorbij komt of mensen juichen je dat, denk je van, oh, ik ben toch wel een beetje een held. Na zo'n 4 kilometer kuieren is er daar dan, de Nije Bregen. De organisatie had extra mensen van het Rede Kruis inzetten. De steile bregen, zo worden voor blessures zwaar kennen. Ik heb het nooit, denk ik, oh, het is zo heeg, hè. Dit is zo verschrikkelijk. Maar shit, hoe heeg het is. Kom maar mooi, nee, ik denk een homo. Ik denk een homo. Net stenen het rennen, zit er. Ja, net stenen, ja, juist. Op de weg is er niks bij. Heb ik zelf weet. Ja, hè, dit is steiler. Dit is wat pittiger, hoor. En dan komen we om een uur zo de eerste marathonrenners het dorp in. En dan kun je er maar beter om denken. De favoriet is Erik Negerman, oorspronkelijk van Balzert. De te kloppen man dus, al wordt het zijn marathondebuut. En om goed Jelverson als Sief van de ploeg voor de start het slachterlied song had, mooi de dravers los. Tjaka Babino, die mama, geef ze een geweldig applaus, dames en heren. Daar gaan ze, 1400
En nog voordat we Jester Bierum goed en wel uitbinnen, we de toon door de topper zal zetten. Na 1 kilometer nemen Raymond van Lunzen, Erik Negerman, Martin Ketellapper en Alex van der Meer een vastsprong. En daarachter zoeken we Saher Youssef van het Jereveen, zeker ook een van de favorieten. Maar het tempo luidt voortdurend hoog, ongeveer door de man maar nummer 59 Alex van der Meer. Hij is de hazen voor Erik Negerman. En Youssef die kent dat tempo net berinnen. Alex van der Meer en Erik Negerman, zij rennen alleen op kop. En daarachter Raymond van Lunzen van Ljouwert hield al alleen. En de orenljouter Martin Ketellapper kan het tempo ook net volgen. Maar dan zullen we de verbieten blik van Alex van der Meer, maar waar is Erik Negerman bleun? Hij had kramp gekregen in het koet en kan net verder. Een grote teleurstelling. Ja, dat is niet logisch, ja. Je traint hiervoor en dit moet de dag dan wezen. En, voor de rest ging het eigenlijk heel erg goed. En dus is het haze Alex van der Meer die het eens na 30 kilometer uitstappen zoeken, die het alleen op de eindstreek aangeeft. Wat een verhaal. Starten als haze en de wedstrijd uiteindelijk winnen. En dat ook nog in een nieuw parcoursrecord van 2 uur, 28 minuten en 100 seconden. En dus is Gerrit Kramer zijn record kwijt. Hallo, dit is mooi erg getraind. Nou, daar ben ik dan. Ik sta hier op een kruispunt, kom ik aan. Lalem nog treien. Ik krijg even in het wie het Achlem. Even lekker een bakje sap, 2 broodjes en een bakje koffie. Dus je snapt het wel, ik moet nou pissen. Maar dan ben je wc's hier en ik doe het je net in de berm te doen. Want allemaal pottenkijkers hier. Maar wat is het fantastisch om dit erin. De stiefhiet en de stramhiet, dat verjet je gewoon. Toch al die mensen die hier langs de kant zijn. Die muziekkorpsen. En die prachtige Frieske landskippen. Ja, ik denk, het kan net meer misgaan. Maar ik heb nog maar 100 kilometer aan. Een goeie 9 kilometer voor de finish luidt Knuffelwierum. De omlizende dwarpen hebben toch dat ze de mensen er toch heen knuffelen matten. Ik had contact met mijn dochter en die met nog net 10 kilometer en ze viel niks meer. Kom maar even zitten of lezen. Nee, ik doe niks. Ik blijf staan. Ja? En het komt hartstikke Nienke, hoe gaat het? Ja, nou, net zo best. Meer? Nee, ik ben blij dat ik nog een kilometer maak. En bij de finish doe ik op de EHBO-tafel. Maar 2 tellen letter stwat Nienke even helemaal in. Zeker weten dat het verder is? Ja. Oh, laakste ik alweer. Ja, maar ik ga al zijn, dan maak ik kroepend door de finish. We ben die beren dat je ze nedigen. Kom op. Nou ja, Nienke had karakter en daar had ze het op hellen, maar misschien de vorige keer toch maar al trainen. Ik ben nu op een kluw. En ik moet zeggen, hij stiet onder te klopje, onderdoor. De man met de hammer. Het begint zeer te doen. Ik zie hier Shihatsu, 5 euro. Ik heb het wel verroer. Reehoes, ik heb nog 12 kilometer en ik viel het wel. Dus er moet even wat gebeuren om die laatste kilometers te helling. Ik zou ze wel meer krukken trouwens, hè, van die tredje toes. Ik ben net de enige. En nou de holle zijn. Bist je bekend, man? Nee. Ik moet zeggen dat het hingen in zijn stoel al heerlijk is. Je bent altijd een beetje ja, duizelig. Nou. Hoe wie het? Het wie een best waarlijke dag.
Heb je nog wel energie om te praten? Ja, ik heb nog wel energie om te praten, maar dit is wel vermoeiend, mag ik zeggen. En ons hier deze Boppenslag Extra. Het is ook de laatste van deze zomer. De Slachtenmarathon dek je sneun alles van volg je bij u op radio, televisie en internet. En Boppenslag is een man die weer. Graag ontan, maar hoe dan ik een heel mooie junta wensen. Doeg!